Vervelend. Ja, niemand krijgt betaald en iedereen moet vrijwillig hier aan het werk. En de baas die is er van slag. Doodmoe zijn we allemaal, maar we gaan door en we willen het allerbeste voor de klanten geven. En ik sta in plaats 3 dagen in de week, sta ik bijna 6 dagen in de week. En zelfs mijn man die komt meehelpen in de spoelkeuken als nodig is. Dus ja. Het personeel van het restaurant van Botanische Tuin de Kruidhof in Boetenpost is ermee aan. Ze krijgen al een paar mannen net meer voor slijn uitbetalen. Gewoon werk je nou vrijwillig terug. Zij beschuldigen de bedrijfsleider ervan dat hij er met 10.000 euro's van teruggegaan is. Ja, op dat moment was ik heel boos, omdat het was geld wat we eigenlijk investeren in het bedrijf. En personeel betalen, leveranciers betalen en dergelijke. Want hij was voor de financiële dingen? Correct. Hij was voor de financiële zaken bezig, ik de praktische zaken. Vader Simmer hier de man in kwestie nog grote plannen met de eettuin. Ze vertelde dat doe in een interview. We zijn verder aan het ontwikkelen naar een volledige horecavergunning. En dat betekent dat we dus ook buiten de openingstijden van de Kruidhof open gaan en een volwaardig restaurant worden. Het blijkt dat de bedrijfsleider in het verliezen belutsen wie bij meerdere oplichtingszaken. Nou is er van Nimmen bereikbaar voor commentaar. Wegens administratieve redenen kunt u geen gebruik maken van de mobiele diensten van Solcom. Together met Jairo Martinez, die officieel de pachter is van de eettuin, waren de plannen maken. De malie kon elkaar van een jerdere gearworking met een foodtruck. Nou is Jairo naar de rechter gestapt om het conflict met zijn jerdere compagnon op te lossen. Ja, ik was te naïef daarin. Ik heb geen andere woorden. Ik vertrouwde hem. En dat was mijn fout eigenlijk. Er waren wel af en toe wat dingen dat ik dacht van schreeuwen naar de klanten zo, dat toch niet heel fijn. De eettuin in Boetenpost had de laatste jaren al een soort wisselingen meemaken van pachters. 8 in dik 10 jaar. De gemeente Achtkarspelen is botskrokken van de nieuwe financiële problemen. Nou, ik denk dat we even voorzichtig wezen moeten om alles even goed te inventariseren wat we weten en wat we dwaan kennen. Want het is natuurlijk, we zijn heel wies bij onze Kruidhof en bij ons museum. Dus we hebben zwaar, we vinden het ook heel naar wat er gebeurd is. Hè. Maar op dit moment is het te snel om te zeggen van welke stappen ondernemen we nou. Dat moeten we even goed uitzieken. Het personeel dat oerbleun is, had nou een crowdfundactie opzetten om de holle op water te houden en Jairo te stiepjen om de rekkens betalen te kennen. Alles was, het komt goed. Maar uiteindelijk kunnen we allemaal zien dat het gewoon niet is goed gekomen. Wat wilt u zelf zeggen tegen David? Op dit moment, ik vind het schandalig. Hoe hij nu op dit moment ons achtergelaten heeft in de steek. Het doet ons heel veel pijn.